De meeste mensen vinden elke verandering lastig. En ik ben al heel blij dat vanaf het begin af aan waren de eerste reacties al gewoon, dus die glimlach, die plezier. En er zijn altijd een paar zeurpieten. Maar mensen mogen hun eigen mening hebben. Als ze het lelijk vinden, kan ik niks aan doen. Ik ga ze niet overtuigen dat het fantastisch is. Okay, dit is Struis, een beeld aan de Donkersingel in Schiebroek-Zuid, gemaakt door Herman Lamers. Geen onbekende kunstenaar in Rotterdam. Grote kans dat je een van zijn werken al kent, zoals De Reus van Rotterdam, De Zebra en De Pinguïns in het Noord. Sinds mei is dit beeld te zien in Schiebroek. Rotterdammers zijn er nogal verdeeld over, blijkt uit reacties op een bericht van Open Rotterdam. Wij zijn wel benieuwd wat Herman vindt van al die meningen. Het is ook natuurlijk een volstrekt onconventioneel. Maar dat is ook misschien wel wat je hier in de wijk hebt. Dus dat je gewoon combinaties hebt die niet helemaal bij elkaar passen. Maar die samen wel een geheel vormen. En een nieuw geheel kan ook weer een nieuw gezicht geven. En daar dus gewoon even een nieuw perspectief. En dat daar gewoon even aan gewend moet worden. Dat lijkt me vanzelfsprekend. Rondom de Donkersingel lijken Rotterdammers nog niet echt te wennen. Reageren voor de camera willen veel van hen niet. Maar mensen hebben wel een mening over de struisvogel op het bootje. Het is een kip, zeggen mijn kleinkinderen. Mm-hmm. En die vinden dat ontzettend leuk. Ja. En u zelf? Nee, het zit mij in de weg met kuipenwissen. Ja, ik denk dat het beeld wel een tijdje moet wennen aan de omgeving. Dus ik denk, mensen accepteren het wel, maar weten nog niet zo goed wat ze ervan vinden. En dat vind ik ook wel leuk. Dus dat gewoon, het is gewoon een soort nieuw kindje die je hebt in de wijk en dat je denkt, vind ik die nou leuk of vind ik die eigenlijk heel verschrikkelijk? Maar dat mag, dus dat is het leukste eigenlijk.